Dimitri Deconde, welkom. Opnieuw een Mercato achter de rug. Laten we eens terugblikken. Redelijk vroeg in de Mercato Medina al kunnen overtuigen om naar Genk te komen. Wat zijn zijn voornaamste kwaliteiten? Gaimer is een speler die eigenlijk omgevormd is. Is een jongen met enorm veel aanvallende kwaliteiten. Speelde in zijn land, destijds bij de jeugd ook, links voor, rechts voor. Maar is vooral iemand die enorm explosief is, geweldige linker heeft. En ook een wapen heeft waar ik hoop dat we in de toekomst van kunnen profiteren. Dat is een fantastische vrije trap. En heeft ook zo verschillende doelpunten gemaakt. Dus een jongen die vooral offensief georiënteerd is. Ideaal in het type voetbal dat we bij Genk willen spelen. Ja, we zijn ook niet over één nacht gegaan in dit verhaal. En het in de zomer goed met de coach besproken, willen we iemand gaan bijhalen. Hij wou dat niet. Ongeacht dat we toen ook met Gaimer hebben gesproken, maar was helaas niet haalbaar. En onze focus is op hem gebleven. En de coach heeft ook gezegd, omdat hij een beetje een ander type is, zoals wat we vandaag de dag hebben, dat wij echt op Gaimer moesten inzetten. En we zijn dan ook heel blij dat het nu uiteindelijk wel gelukt is. Ja, sinds de zomer ook international geworden. Er was interesse van enkele Europese topclubs. Hoe heb je hem kunnen overtuigen om dan toch voor KRC Genk te kiezen? Het is een combinatie van verschillende factoren. Het allerbelangrijkste is het contact wat al in 2 Mercatos geweest is. Dus we hebben contact met hem gehad en ook ons plan uitgewerkt op 2 Mercatos. Waardoor dat die jongen zoiets had van ik voel dat die club me echt wou. Dat heeft in ons voordeel gespeeld. We hebben ook geluk gehad dat er een contractuele afspraak was ginds, want daar is eigenlijk niemand echt op ingegaan. Maar er waren biedingen voor hem die aanzienlijk hoger waren als het bedrag wat wij betaald hebben. Dus maar enkel door de contractuele afspraak zijn we erin geslaagd. Dus de combinatie van wat op papier stond, maar vooral omdat we toch 2 Mercatos echt wel ons plan van onze club hebben uitgelegd aan de jongen. De pitbull Dimitri Deconde die niet loslaat al. Ja, de pitbull. Ja, zo werkt het nu eenmaal. Hè. We zijn niet meer alleen op de wereld, dat is wel heel duidelijk. Jonge talenten van Ecuador, hè, want hij zit al bij de nationale ploeg, die gaan tegenwoordig rechtstreeks naar Duitsland, gaan rechtstreeks naar de Premier League. Dan weet ik wel vanuit mijn job dat ik die menselijke aandacht erin moet duwen om het verschil te maken. En dat is ook wat ik graag doe in mijn job. Merk je een verschil met enkele seizoenen geleden, zal ik zeggen? Ja, er is een verschil. Eigenlijk, ik zeg, de jongens gaan rechtstreeks naar grote competities. Vroeger gingen de topclubs, vooral in Engeland, ook geen jongere gasten zetten. Vandaag de dag spelen er jongeren van 18, 20 jaar bij de grootste clubs ter wereld, bij een Barcelona. Dus de tijden zijn wel veranderd, waardoor dat wij weer als club zijnde actiever moeten werken en sneller moeten werken als we ooit gedaan hebben. Medina is nu enkele weken hier. Welke indruk geeft dat jou op training? Ik denk als je met iedereen praat, het potentieel ziet iedereen onmiddellijk. Hè. Dus hij heeft geen moeite met het voetballistisch op te nemen, ook het tempo niet. Dus hij is daar gewoon, de kwaliteiten zijn er. Alleen, en dat is ook een realiteit, het is toch wel een aanzienlijke stap van Zuid-Amerika naar ons Belgenland. We hebben een ploeg die gewoon heel goed draait ook. En de eerste taak op dit moment is een beetje de aanpassing, ook de taal. Maar vooral ook de manier van spelen die er in ons team echt wel in zit. Het is niet voor niks dat wij die overwinning gaan inreiken. En je ziet ook elke week dat iedereen die op het veld komt, of je nu op de bank zit of basisspeler bent, dat je absoluut weet wat de trainer van u verwacht, ook tactisch. En dat is op dit moment het grootste werk wat wij in hem steken, dat hij duidelijk weet wat hem verwacht wordt. En dat heeft nog even tijd nodig, maar dat is ook niet erg. We hebben voldoende spelers om momenteel succesvol te zijn. Je zegt het zelf, Fink brengt hem zeer voorzichtig. Wanneer mogen we hem tussen de lijnen verwachten? Wanneer de hoofdcoach vindt dat hij hem nodig heeft. Hè. Dus nee, dat hangt af van zijn eigen integratie nu. En gelijk ik zeg, we zijn in een goede flow. Het zal gewoon belangrijk zijn dat we hem ook op een hoog niveau krijgen. Maar niet alleen hem, hè. We zijn ook met Girasor. Het wordt gewoon superbelangrijk nu naar die play-offs toe dat wij zo'n een sterk mogelijke kern gaan hebben om competitief te zijn met 24 jongens die elkaar duwen naar een hoger niveau. En in die optiek kan Gaimer ook heel belangrijk zijn om de concurrentie op links aan te scherpen. Je raakt het zelf even aan, Girasor. Hoe zit het met zijn revalidatie?
We zijn heel tevreden dat Jira is terug met het team aan het trainen. Nu is het een kwestie van volume, maar zijn blessure gaat goed. Het was een vrij delicate blessure en het gaat de goede richting uit. Dus wij hopen dat wij een belangrijke joker hebben, want we moeten dat toch ook echt wel erkennen, denk de eerste succesweken van ons. En dan denk ik terug naar de overwinning in Anderlecht. Ik denk dan de wedstrijd in Cerkel. Had Jira een enorm groot aandeel, omdat hij een speler is. Ik denk dat hij de snelste speler van de competitie is, maar een speler die op elk moment met zijn snelheid het verschil kan maken. En als we zo iemand er nog bij kunnen krijgen, fit, met de selectie die we nu hebben, dan gaan we heel competitief zijn. Even uitgaand kijken dan. De grote doelstelling was om de kern samen te houden. Dat leek te lukken tot Carlos Cuesta in extremis toch zijn transfer kreeg naar Galatasaray. Ja. Hoe is dat precies verlopen? Ergens het onvoorspelbare weer. Hè. Dus ik denk dat de Mercato was hier afgelopen en op dat moment dinsdagochtend. Ik vond de timing ook heel jammerlijk, maar die hebben we zelf niet in de hand. De dag voor Brugge komt Galatasaray op de proppen en de speler zelf in samenspraak met zijn familie, die tot nu toe heel tevreden waren hier in Genk, wou we echt die transfer maken. Hè. Het is ook geen geheim dat Carlos zijn basisplaats eigenlijk verloren was. En dat speelde allemaal mee met zijn gedachten bij de nationale ploeg. En hij had daar, hij zal zich ook moeten bewijzen, maar echt wel garantie dat hij daar ging spelen. Ik zag ook dat hij nu de eerste wedstrijd direct basisspeler was. In dit geval Carlos wou dat echt doen en dan hebben we 24 uur heel hard moeten nadenken. Wat gaan we nu doen? Ook welk signaal geven naar andere jongens, maar ook in de kleedkamer. Iedereen begreep het, dat dit ging gebeuren. Vooral omdat hij niet zijn basisplaats had. En dan als club zijnde, doen we toch wel ergens waar we ook voor staan. Dat is, we hebben met Congolo, Palacios en Mengel 3 jongens klaarstaan. En ik denk vooral Congolo, die ook echt wel interesse had van de grootste clubs van Europa. Die ook bewezen heeft, thuis tegen Brugge hier of in Union vorig jaar klaar te zijn voor het grote werk. Dat wij op dat moment ook resoluut kiezen om Josué een rij vooruit te schuiven en die plaats in te nemen die Carlos heeft. En daar zit ook gewoon, vooral vanuit de staf, maar uit de sportieve werking hier, voldoende vertrouwen dat Josué een heel goede speler is voor in de club te spelen. Even naar contractverlengingen dan, want ook daar ligt een en ander op de plank. Rozovski, Heine, wat is daar de stand van zaken? Het standpunt van de club is dat wij absoluut willen dat zij beide blijven. Er zijn wel 2 verschillende dossiers. Dus het eerste dossier Brian, dat is geen geheim. Wij willen van Brian de eeuwige Genkie maken. En op dit moment zijn wij daar ook serieuze inspanningen voor aan het leveren. Gesprekken aan het doen, net nog eentje achter de rug om dat te verwezenlijken. Uiteindelijk ligt wel de keuze bij Brian zelf in dit geval, of bij de speler zelf. Wilt hij die eeuwige Genkie zijn of kijkt hij nog naar het buitenland? En die gesprekken lopen en nogmaals, ik zie dat positief tegemoet, omdat het hart van Brian ook wel blauw is, dat is wel heel duidelijk. Patrick is een iets andere situatie, omdat Patrick 33 jaar wordt en dat misschien een uitzondering der uitzondering kan worden. Maar wij als club vinden en wij hopen dat Patrick zeker nog een jaar bij ons wil blijven, ook volgend jaar. Hopende dat we Europees voetbal, zijn rol in de kleedkamer is heel belangrijk. En wij zijn ook met Patrick aan het kijken wat dat kan betekenen, ook financieel. Ook inspanningen doen om hem ook volgend jaar nog in de kleedkamer te hebben. En ik hoop van ganser harte dat wij in die 2 dossiers gaan slagen om een hier te houden. Natuurlijk, wat ik altijd zeg, de speler bepaalt. We zijn niet alleen, maar ook Patrick is wel een jongen met een echt blauw hart. Dus ook daar heel veel hoop dat we erin kunnen slagen. Het bekeravontuur zit erop. Hoe kwam die uitschakeling bij jou binnen? Bij mijzelf juist wel iedereen een grote ontgoocheling. Er zijn ook heel veel goede dingen aan. Ik denk dat wij zeker in die 2 wedstrijden hebben getoond dat wij toch wel de even knie zijn van Brugge op dit moment op het veld. Als we puur naar statistieken kijken, wij hadden meer balbezit in Brugge, ook in de heenwedstrijd. Wij hadden meer kansen, meer schoten op doel. En dat was in de terugwedstrijd ook. En dat geeft u natuurlijk wel een klein, iets meer gevoel van ontgoocheling. Zo van met z'n allen, want er had meer in gezeten. Langs de andere kant hebben we ons getoond. En moeten we er ook les uit trekken. We hebben 3 doelpunten tegen gehad in die 2 wedstrijden van 2 hoekschoppen. En dan een extreem licht gefloten penalty, wat natuurlijk niet leuk is. Maar dat leert ons wel dat wij tegen Brugge en zelfs met de competitie bij ook nog 2 doelpunten, 5 doelpunten pakken.
maar geen enkele veldgoal. En dat is iets waar wij mee aan de slag kunnen om in de play-offs, als we die stap zetten, dat we ook daar niet in die situatie komen in stilstaande fase, ja, dan winnen wij ook die wedstrijden. En uiteindelijk is dat altijd ook het mooie van het voetbal, dat wij dingen moeten leren met een extreem jonge groep. Ook dingen leren die misschien het verschil kunnen maken op het allerhoogste niveau tussen succes en niet succes. Dus heel fier op de prestatie, ook fier op de beleving die er was, want die was wel uniek, dat hoor ik langs alle kanten. En laten we hopen dat dat een voorbode is van de play-offs die eraan gaan komen. Vink nam na de wedstrijd ook ostentatief de micro om zowel ploeg als supporters toe te spreken. Zorgde wel voor een mooi moment? Bij iedereen, niet alleen binnen de club, ook extern. Ja, het mooie van die speech is gewoon dat dat uit het hart komt. En dat was een speech die zo puur was dat je zowel binnen de kleedkamer, binnen de verdiepingen hier van het gebouw, maar ook bij onze supporters iets creëert dat je wel het gevoel hebt van los van die speech, hier is dit jaar toch wel iets gebeurd, waardoor dat we met z'n allen dichter en dichter naar elkaar aan het komen zijn. En ik denk ook dat dat een sleutel tot succes is. En ik heb ook het gevoel dat iedereen daarin mee is nu. En dat zit niet alleen tegen Brugge. Als je ziet hoe Tribune Zuid in de wedstrijd tegen Cerkel, wat een enorme moeilijke tegenstander is, maar waardoor het voetbal niet altijd even sexy is op dat moment, maar op elk moment wordt er nu gesleurd om het gevoel te geven dat je achter die ploeg staat. En dat kan wel eens de sleutel zijn tussen echt succes hebben of niet. En die speech is voor mij daar de samenvatting van. Ook het durven benoemen waar we voor gaan. We hebben dromen. Maar we geloven ook dat we die droom gaan kunnen waarmaken. En ik vond dat gewoon super uniek. En de puurheid die de coach uitstraalde, was, daar staat Genk voor, vind ik. Het einde van de reguliere competitie komt in zicht. Dus de spelers, staf, de schuwe ambitie niet. Hoe kijk jij daar zelf naar? Ja, ik vind het mijn rol ook niet. Maar ik denk, maar dat heeft puur met de kwaliteit te maken. De kwaliteit die de jongens wekelijks leveren is gewoon van het niveau om ook ambitieus te zijn. We zijn ook niet nerveus. Wij zijn ook in staat om een match misschien eens wel lelijker te winnen door het resultaat vast te houden. We geven heel veel kansen weg. Dus ik zelf ook ben super ambitieus. En ik denk ook dat je dat moet zijn als je van eind augustus op de eerste plaats staat. We hebben 25 wedstrijden al afgewerkt van de 40. We hebben 12 thuisoverwinningen en alleen al als je het thuisrecord kan bevestigen, nog in die weken of in de play-offs, het thuisgevoel en de resultaten, ja, dan weet je dat je er heel kort bij gaat zijn. En de spelersgroep, ongeacht dat ze jong zijn, hebben daar wel echt een doel van gemaakt en dat leeft binnen heel de club rondom en ook bij mij. Je zegt zelf een heel jonge spelersgroep. En toch zie je op een match als tegen Cerkel of een 1-0 overwinning tegen Beerschot, dat ze er toch in slagen om op een volwassen manier zo'n wedstrijd tot een goed einde te brengen. Hoe, is dat iets dat de trainer hierin heeft gekregen? Waar kan je daar de vinger op leggen? Dat is moeilijk. Wat heel duidelijk is dat de jongens weten wat van hun verwacht wordt. Maar er zijn ook jongens die gewoon bovenuit uitstijgen. En dat is mooi om te zien, ongeacht dat ze jong zijn. Hè. Ik denk ook, ik noem niet graag namen, maar als ik ziet hoe Mike bijvoorbeeld zich profileert nu, wat een rust en kwaliteit hij uitstraalt. Ja, en dan onze kapitein Brian gecombineerd aan Matte. Achteraan, wij hebben gewoon een ploeg die heel voetbalintelligent is. En ik denk dat daardoor wij ook die rust kunnen bewaren op heel veel belangrijke momenten. En dat heeft met intelligentie en kwaliteit te maken. De breedte en de complementaire karakter van de kern wordt ook meer en meer geroemd binnen de club, ook bij analisten. Kan dat op het einde, in de eindafrekening, het verschil meemaken? De breedte van de kern bepaalt de sterkte, absoluut. En dus daarmee heb ik ook gezegd, een Jira die erbij komt, dat gaat niet enkel om het individu, maar dat gaat om een kleedkamer te hebben waar 25 jongens zitten die allemaal hetzelfde niveau hebben en die elkaar door de week naar een hoger niveau pushen, op elke positie. En dat is voor mij uiteindelijk de sleutel van het succes, om collectief succes te hebben. Het moeilijke daaraan is, en dat is absoluut de credits voor Torsten Fink dit jaar, hij betrekt iedereen. Hij heeft ook iedereen laten spelen.
En iedereen heeft tot nu toe ook echt zijn rol gehad in het succes waar we vandaag staan. En dat maakt dat wij collectief heel sterk staan. Even naar Jong Genk dan. Die staat momenteel op de laatste plaats in de Challenger Pro League. Kan je daar de vinger eens leggen op de redenen voor? Jong Genk dit jaar is een moeilijk verhaal. Natuurlijk keuze die we gemaakt hebben. We hebben 6 jongens van vorig jaar geïntegreerd. Ja, en dat waren niet de minste. Hè. Vorig jaar stond Koskeretsas, Ibra Brangura en Mike Pender stonden vast in dat team. Die zijn nu vaste spelers van het A-team. Dus dat wil wel wat zeggen. En al die jongens vervangen is gewoon niet gemakkelijk. Het is ook niet gemakkelijk geweest voor de coaches. Geen autonome groep hebben. Dus wij hebben daar wel wat werk om, en vooral naar volgend jaar toe, om een autonome groep te hebben. Wij gaan ervan uit dat wij hopelijk Europees spelen met het A-team. Dus we moeten volgend jaar enkel de jongens hebben. A-team is Europa, is competitie. En Jong Genk wordt Jong Genk. En dat is eigenlijk ook in de transitie die we hebben met de snelle omschakeling, met ze ook heel jong te brengen, ergens wel een beetje een nadeel geweest dit seizoen. Wat niet wil zeggen dat we nog altijd niet hopen op een goede afloop. We laten de hoofd alleszins niet hangen. In wintermercato 6 nieuwkomers, in elke linie versterking. Ook wel een duidelijk signaal van de club uit dat we met Jong Genk in 1B willen blijven. Ja, dat is dubbel. Eén, ja, wij willen erin blijven. Ik denk dat dat logisch is. Ook voor de jongens is dat heel belangrijk dat ze op dat niveau kunnen spelen. We hebben daar ook een paar transfers gedaan om iets meer maturiteit in die groep te krijgen. Wat natuurlijk niet evident is, hè, want transfers moeten zich aanpassen. Maar langs de andere kant, we hebben wel wat gekwetsen. Dus we hadden echt wel aantallen nodig om de trainerstaf materiaal te geven om er eventueel in te kunnen blijven. Dus we hebben daar de inspanningen gedaan die nodig waren op korte termijn, maar ook naar volgend seizoen toe. Dus ik denk dat dat heel belangrijk was om onze kansen zo hoog mogelijk te houden, om toch die redding nog te verwezenlijken. Ook één vertrekker, Nolan Martens, kapitein en speler van het eerste uur ook bij Jong Genk. Die wilde vooral zelf graag gaan? Of? Ja, Nolan had een belangrijke rol binnen dat team. Langs de andere kant was het niet de eerste keer dat we Nolan geblokkeerd hadden, in de zomer al. En nu opnieuw en kwam er een aanbieding uit Nederland die je echt wou pakken. En dan staan wij erin, dan moet je ook eerlijk blijven. Als je voor Nolan, een jongen die 20 plus wordt, niet de deur wilt openzetten voor het A11-tal, ook niet naar de zomer toe, dat je zegt dat wordt moeilijk, dan moet je ook die jongens niet blokkeren, want dat is te egoïstisch als club. En daar staan we ook voor. En dat hebben we ook met Nolan, uit respect voor de jongen, wat hij voor de club heeft gedaan, altijd professioneel geweest, ook hem de kans gegund om zijn carrière via een andere manier te doen slagen. En ook daar zijn we fier op, moest dat lukken. Met Johan van Runst staat er sinds kort ook een nieuwe kapitein aan het roer. Kan je die keuze nog eens verklaren? Ja, dat was een moeilijke keuze. Hè. Waarom? Omdat je met Thomas Buffel echt een icoon van de club had. Ook met Peter Reiners, iemand die heel lang actief is binnen de club. En dat zijn de moeilijkste keuzes om van zo'n mensen afscheid te nemen, omdat die eigenlijk allemaal het blauw-witte hart hebben. Dus ook, dat is heel ongelukkig geweest, maar ik hoop toch dat Thomas nog een rol van betekenis kan spelen en Peter ook in de toekomst van de club. Maar dat is nu te snel, dat moet allemaal wat bezinken. Maar dat is het jammer van voetbal, we hebben maar één shot om de kaart te doen draaien. En dat was om in te grijpen binnen de technische staf. En hopen dat de vonk aansloeg. En we hebben dan met Johan iemand gevonden die het huis kende. Die ook voor zijn persoonlijke carrière een stap als hoofdcoach wou maken. En waarvan wij denken dat hij op korte termijn heel veel kan betekenen al voor die jonge groep. En van daaruit is de keuze gevallen. We hebben toen ook duidelijk gezegd, het is niet de keuze van het hart, maar het is wel de keuze van het verstand geweest om iets heel belangrijks in 1B te blijven, optimale kansen te geven. Wat mag ik jou nog wensen voor de rest van het seizoen? Ja, dan ga ik ook heel simpel zeggen, de titel. Maar ik zie dat niet voor mezelf, maar ik vind ook dat de Club Genk, ik vind ook wat de club verwezenlijkt, dat gewoon heel mooi is om te zien. Met ons eigen DNA, met onze visie. Ook wat hier weer bij de supporters is opgebouwd de laatste maanden. Elke keer, ook in de halve finale, het vuurwerk gaat omhoog. Die beleving vind ik, heb je nergens in België. En we hebben 2 jaar geleden zijn we heel sportief mee omgegaan met een hele grote ontgoocheling die erin heeft gehakt op 2 minuten tijd. Dat het niet gelukt is, dus dan hoop ik van ganser harte voor deze club, voor deze mooie club, dat het deze keer wel mag lukken. Want er zijn heel veel mensen binnen deze club die dat verdienen.
En we gaan alleszins voelen met z'n allen om dat te verwezenlijken nu.